Ronald Edwin Tober. Dat is je naam. En iedereen denkt dat je in Amerika bent geboren, maar dat is niet zo, hè? Nee, ik ben in Bussum geboren. Op de Nassaulaan, hoek Nassaulaan, Nassaustraat. Op 21 april 1945. Zo net, de oorlog was net nog niet voorbij. En mijn vader en moeder hadden daar een delicatessenzaak. Dat heette Warmels. Maar uiteindelijk ben je naar Amerika verhuisd. Ja, we zijn geëmigreerd in 1948. En dat is eigenlijk gekomen dat mijn moeders broers en zusters, die woonden al in Amerika. En mijn vaders familie woonde in Nederland. Ja, en mijn vader is toch mijn moeder achterna gegaan, maar die wou toch naar haar familie. En ze hadden natuurlijk ook een hele nare periode achter de rug, de Tweede Wereldoorlog. En mijn vader was gevangen gehouden in kamp Amersfoort. Zo ja, ze waren blij dat ze eigenlijk op dat moment toch weer richting Amerika kon gaan om een nieuw leven op te bouwen. En toen was ik 3 jaar. Want je bent feitelijk heel Amerikaans opgevoed, naar Amerikaanse scholen gegaan. Ja, ik ben begonnen bij... mijn eerste school was Colony Village Elementary School. En toen ging ik naar de West Albany School, want we zijn verhuisd. En toen van West Albany ging ik naar Leisure Junior High School. En van Leisure Junior High School kreeg ik mijn diploma en toen ging ik naar Colony Central High School. En daar heb ik gezeten tot ik mijn diploma kreeg in 1964. En dat zingen, waar is dat begonnen? Dat is eigenlijk begonnen, mijn moeder zong altijd. Mijn moeder was eerste sopraan en die zong bij Willem van Otterlo, de vader van Rogier van Otterlo. En die zong in Bussum in koren. Ze deed mee aan de Matthäus Passion. Mijn moeder was zeer muzikaal, speelde piano, xylofoon, accordeon. Nooit een les gehad, ze had zichzelf geleerd. En bij alle feestjes wat er waren in Amerika, waar alle familie bij elkaar weer kwamen. Want mijn moeder was 1 van 7. En ze speelde allerlei muzikale instrumenten, alle broers en zusters. Zo, er was altijd muziek bij een feestje en er werd altijd gezongen. En zo hoorde ik eigenlijk alleen maar toen ik 4, 5, 6 jaar was, ouwe taaie, jippie, jippie, al de Nederlandse liedjes. De zomer is voorbij en denk je nog aan mij? En mijn bruine armen zijn weer zo wit als marsepein. Wat verlang ik naar de zee en het strand van Saint-Tropez. Maar ik zit hier zonder jou en te barsten van de kou. Land, jouw bikini en het strand. Petite mademoiselle. En ik vraag de lieve Heer, laat het waar zijn voor een keer. Petite mademoiselle. De winterdagen duren lang, ik sleep ze aan op het behang. Petite dat kost me weer een hoop, want behang is niet goedkoop. Petite mademoiselle. Holland, met je water en je vissen. Oh, ik zou je liever missen. Als het kon, het liefst meteen. Holland, met je weiden en je koeien. Oh, wat zou ik liever broeien aan de
en het strand van Saint-Tropez. Petite mademoiselle, maar ik zit hier zonder jou en te barsten van de kou. Petite mademoiselle, allemaal. La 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 la. Petite mademoiselle, la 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 la. Petite Toen op een gegeven moment was er een talentenjacht in school. En toen won ik de eerste prijs, $5. En in de zaal was een man, zorg je niet aankijkt, dan zit ik te denken. Was een man die heet Tommy Sternveld. En die had een tv-programma voor WRGB Schenectady, dat heette Teenage Barn. En die vroeg mij om in zijn programma te komen. En toen was ik iets van 12 jaar. En toen zei ik, ja, maar ik ben geen teenager. Hij zei, oh, maar dan word je gauw genoeg. En daar was ik wekelijks in te zien. En wat deed je daar, zingen alleen? Ik zong daar alleen. Ik zong From the Candy Store on the Corner to the Chapel on the Hill. Wat zong ik noemen? The Girl That I Married van Annie Get Your Gun. Mijn ouders waren hervormd. Ik heb gezongen It is no secret what God can do. Ja, allemaal liedjes eigenlijk die toch bij mijn leeftijd pasten. Maar mijn moeder wou niet hebben dat ik zwaar I've told every little star just how sweet I think you are. Ze wou nooit dat ik overdreven dramatische liedjes ging zingen voor iemand die 12, 13 jaar was. Dus ze deed altijd een keuze in haar muziekcollectie. En er was altijd iets wat ik zong. En daar kwam ik iedere week weer in voor. Je ging daar ook in de musical spelen? Ja. Ik zong ook tegelijkertijd met Teenage Barn, omdat ik ook jongenssopraan was. En zong ik in een kerkkoor. En dat was St. Peter's Boys Choir. En daar heb ik een oorkonde of een medaillon gekregen voor mijn werk in 1957, dat ik ervoor deed. Ik vond het allebei leuk. Ik vond de Teenage Barn leuk, maar ik vond het ook heerlijk in een kerkkoor te zingen. Maar allemaal jongens, het was een soort Wiener zangerknaben, met allemaal jongens van mijn eigen leeftijd. En toen was er een auditie voor een musical, The Boyfriend. En hadden ze me gevraagd om de rol van Tony te spelen. Tony was eigenlijk een jonge... de musical The Boyfriend gaat over rijke familie. En Tony is namelijk de zoon van Lord en Lady Brockwell. En die wordt verliefd op Polly. En dan moest ik zingen I could be happy with you. Die auditie kreeg ik, heb ik de rol gekregen. En het was hartstikke leuk om te doen. En toen kreeg ik de smaak te pakken om meer en meer in de musicals te doen. Voor mijn stichting, dames en heren. Voor mijn moeder en vader. When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of the storm, at the end of the storm, is the golden sky and the sweet silver songs of a lark. Walk on through the wind, walk on through the rain.
Walk on through the wind. Walk on through the rain. Through the rain. And your dreams be tossed and blown. Walk on, walk on, with hope in your heart. That's all, and you'll never walk alone. You'll never walk alone. Walk on, I said walk on, with hope in your heart, and you'll never walk alone. You'll never walk Je muzikaliteit, die werd ook gebruikt voor presidentsverkiezingen Kennedy-Nixon. Ja. Ik zong, muziek was natuurlijk mijn hele leven. Dat kwam eigenlijk, wat ik vertelde, door mijn moeder. En alles draaide voor mij om muziek. Ik vond het school geweldig en mijn vader en moeder hadden beide gezegd, hoe dan ook. Je mag alles doen wat je werk wil doen, als je met je zangcarrière wil doorgaan. Maar je moet je diploma halen. Dat moet je halen. Zo alles wat ik deed buiten mijn huiswerk en mijn school had met muziek te maken. En op een gegeven moment kwam ik een dame tegen, die heette Katie Bolen. Katie Bolen ik was misschien 16, 17. Katie was in de 60 en die speelde piano in kroegjes en bars. En mijn ouders gingen daar mee en dan zong ik een paar liedjes. Mijn vader en moeder zaten hier een borreltje te drinken. En dan kreeg ik een shrimp cocktail, dat vond ik geweldig. En dan ging ik naar huis. Op een gegeven moment was er een man en die heette, dat was een congressman, Dean Taylor. En Dean Taylor vertelde ons dat Richard Nixon, de vicepresident van Amerika, naar Troy, New York, dat is in de buurt waar ik woonde, Albany, Schenectady, Troy, dat heet de Tri-City, dat zijn 3 grote steden bij elkaar. Dat Richard Nixon naar Troy, New York kwam met zijn vrouw Pat. En als ik bij de campagne een paar liedjes wou zingen, want het was voor de presidentschap van 1958, 1959 denk ik. En ik heb dat gedaan. Het was natuurlijk geweldig, want ik dacht, ja, om nou voor de vicepresident van Amerika te mogen zingen. Maar ja, toen, 14 dagen na die tijd, kwam er een senator, Samuel Stratton, en die was van Schenectady, New York, en die zei, ja, Senator Kennedy komt naar de Van Curler Hotel in Schenectady. En zou je ook voor onze partytjes willen zingen? Dat heb ik ook gedaan. Maar op dat moment vond ik natuurlijk mijn liedjes voor Richard Nixon belangrijker dan voor John Kennedy. Heb je Kennedy ontmoet?
Ik mocht hem alleen, ik mocht erbij staan, een handje geven. Hij zei, thank you very much, kid. Bedankt, kind, voor je zang. Wat voor indruk heeft hij gemaakt op je, Kennedy? Ik vond dat hij een bijzonder accent had. Hij kwam natuurlijk uit de staat Massachusetts. En die hebben ook een andere Engelse uitspraak dan Nixon. En Nixon was eigenlijk, wat ik zei, belangrijker voor mij dat hij vicepresident was. Maar uiteindelijk, achteraf, was natuurlijk dat ene hand van John Kennedy betekende veel meer voor mij dan de hele ontmoeting met Richard Nixon. Want Richard Nixon is natuurlijk de eerste president die afgezet is in Amerika. And that heavy comes New York, New York. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are melting away. They'll roam around the heart of it in old New York. I want to wake up in the city that never sleeps, to find I'm king of the hill, top of the heap. These vagabond shoes are melting away. They'll roam around the heart of it in old New York. If I could, I'll make it there, I'll make it anywhere. It's up to you, New York, New York. Hey! New York, New York. I wanna wake up in the city that never sleeps, to find I'm king of the hill, top of the list, a number one, waiting to quit. These little town blues are longing to stray. I want to be a brand new start of it in old New York. If I could make it there, I'll make it anywhere. It's up to you, New York, New York. New In 63, toen kwamen jullie terug. Ik zou mijn diploma krijgen in 64. Of ik kreeg mijn diploma in 64. En mijn ouders zeiden tegen mij, alles wees erop dat ik mijn diploma zou krijgen, dat ik zou slagen. En mijn vader en moeder zeiden tegen me, ze zeiden, luister Ronnie, we zijn niet rijk, maar wil je soms je hebt zo je best gedaan, wil je soms een tweedehandse autootje, want ik mocht de auto rijden met die leeftijd. Of is er iets anders dat je wil? Ik zei, ja, weet u wat ik zou leuk vinden? Ik zou eigenlijk graag naar Holland willen. Want ik zou graag mijn ooms en tantes, die had ik nog nooit gezien. Ja, ik was 3 jaar dat ik wegging, dus dat wist ik niet meer. Ik zou het leuk vinden om mijn ooms en tantes te ontmoeten, mijn opa te zien. Nou, en toen mijn zuster en mijn 2 broers en mijn ouders, die hebben geld bij elkaar gelapt. En toen kreeg ik een ticket om te vliegen naar
Amsterdam, Oud-Schiphol. In je eentje? In mijn eentje. Mijn tante Henny, die woonde in Naarden, die had een brief geschreven aan Willem Duis. En verteld dat zij een neefje had en die had gezongen voor president Kennedy in het Witte Huis. Maar ik heb natuurlijk niet gezongen voor president Kennedy in het Witte Huis. Het was namelijk tijdens zijn campagne. Nou, de eerste, de tweede dag of de derde dag dat ik hier was, kwam meneer Duis naar mijn tante in de Meerstraat. En zij had een piano. En toen zei hij, laat eens eerst eens horen wat je kan zingen. En toen had ik een liedje, dat was een liedje van Willy Alberti, Mijn Amsterdam. En dat had ik geleerd, vaak gedraaid. Hart van mij, hou altijd een plekje vrij. En geef dat aan mijn stad, mijn Amsterdam, zoiets. En ik heb dat gezongen. Toen zei hij, jij komt in de volgende vuist. 27 december 1963. Alsof het gisteren was. Dat zal ik nooit meer vergeten, want elke keer als ik Willem tegenkwam, want we zaten bij dezelfde kapper of bij een opname of waar dan ook, dan zei hij 27 december 63, jij was in mijn tweede vuist. Dat wist hij zo goed, hij was zo goed met datums. In het programma was Willy Alberti. En dat vond ik natuurlijk fantastisch, want Willy Alberti kende ik van de plaat, dus dat was een hele grote platenartiest. En toen zei ik, goh meneer Alberti, ik zing een liedje van u. En toen heb ik een paar regeltjes van dat liedje gezongen. Dus dat vind ik zo verdomd leuk. Nou, toen kreeg ik mijn 5 Minutes of Fame bij Willem Duis. En met het verhaal van Kennedy. En het is ook zo gebleven over het Witte Huis. En ik had dat gedaan en ik heb een liedje gezongen, Up a Lazy River. Up a lazy river by the old mill run. Willy Alberti zei tegen mij, ik maak shows met mijn dochter en ik wil je als gast hebben. Toen zei ik, meneer Alberti, dat kan niet, want ik ga naar huis toe. Want ik moest weer naar Amerika, want ik moest mijn diploma krijgen in juni. Ik ben weer naar huis gegaan, maar in die periode dat ik weg was, werd mijn tante Henny gevraagd door Corrie Brokke, als ik in haar Corrie Brokke show wou komen. Willy en Wilke Alberti, Bueno de Mesquita en Rita Corita. En mijn tante schreef mijn moeder en vader, goh, wat jammer dat Ronnie terug is. Want hij had hier toch een carrière kunnen beginnen. Ik heb een hoop aanvragen voor programma's. Voor jou wil ik urenlang in de kou staan. Voor jou ga ik mijn liefde door het vuur. Met jou wil ik morgen naar het stadhuis gaan. Met jou begint mijn levensavontuur. Doe niet zo vaag als ik jou mijn zoen vraag. Doe niet zo flauw als ik zeg hou van jou. Ik beloof, ik zal Nederlands leren spreken. Maar geen met dan ook je woord van trouw. Liefde, that is love. True betekent trouw. Boven is above. Blue betekent blauw. Maar als ik bij jou ooit een blauwtje loop, geeft me dat juist heel veel hoop. Want when I feel blue, means that I love you. Voor jou wil ik urenlang in de kou staan. Voor jou ga ik met liefde door het vuur. Met jou wil ik morgen naar het stadhuis gaan. Met jou begint mijn levensavontuur. Doe niet zo vaag als ik jou mijn zoen vraag. Doe niet zo flauw als ik zeg hou van jou. Ik beloof, ik zal Nederlands leren spreken. Maar geef mij dan ook je woord van trouw. Maar geef mij dan ook je woord van trouw. Ik heb een diploma gekregen en toen zei ik tegen mijn moeder en vader, ik werkte toen in die tijd. Wat deed je? Ik was bundleboy.
Je was? Een bundle boy. Een Bundle bundle boy. boy is in een supermarkt. Als de boodschappen van de band afkomen, dan doe je ze in zakken. En dan rijden ze met een karretje naar de auto toe. En dan, ik kreeg minimumloon, zo dat is iets van $25 per week. En je moest leven van de fooien. Ja. En dat heb ik allemaal gespaard. En toen ben ik in augustus 64 teruggekomen. En ik kwam toen bij mijn oma Henk. En die woonde in Oostvoorne. Die was beheerder van de Shell Europoort. En die zei, goh, vanavond in Hoogvliet is namelijk Willy Alberti met Joop de Knecht. En Joop de Knecht kende ik niet, maar Willy Alberti zei ik, oh, oom Henk, die ken ik. Dus wij zijn naar die winkelcentrum gegaan. En het was voor Beck's Bier. En op een gegeven moment, wij zaten aan het tafeltje, mijn oom en mijn tante en hun kinderen, Ine en Dick en ik. En mijn oom zei, daar komt Willy Alberti. Zo ik als een sodemieterij achter hem aan. En Mr. Alberti, Mr. Alberti. Toen zei hij, hey, je bent die jongen uit Amerika. En je moet even eens een paar liedjes zingen. En toen heb ik daar een paar liedjes gezongen. Toen zei hij, ik ga je helpen. Toen heeft Willy mij meegenomen naar de NV Fonogram, naar Philips. En toen kwam mijn allereerste plaatje uit. Dus wij danken eigenlijk Ronnie Tober, zoals wij hem kennen, aan Willy Alberti. En Willem Duis. En de heer Sleeswijk van de Snip en Snap Revue. Want dat was ook een hele belangrijke man in mijn leven. Ik kreeg een contract voor in de Snip en Snap Revue te komen. En een van de liedjes wat ik daar zou zingen, was een liedje Verboden Vruchten. Verboden Vruchten zou een productienummer worden. Het was eigenlijk de voorloper van de reclames. Want het was namelijk voor de firma Cutex. De eerste regel was, een stewardess die pas uit Amerika was, bracht de nieuwste lipsticks mee. Voor elke dag een andere smaak in haar tas. Dat leek er lang geen gek idee. Ze smaakt naar kersen, kersen, sinaasappel, sinaasappel, cola, cola, pepermunt, pepermunt, karamel, karamel, ananas, ananas. Maar ik zeg er wel bij, verboden vrucht. In die periode gingen de vrouwen naar de winkel en die kochten lipstifts, verboden vruchten. Iedere avond, iedere morgen, iedere dag maak ik me zorgen, alleen om jou. Er is geen ogenblik dat jij niet bij me bent, omdat ik ook van jou. En iedere nacht in al mijn dromen ontmoet ik jou. Dan zie ik jou weer bij me komen en spreek met jou. Er is geen ogenblik dat ik niet aan je denk, omdat ik nog altijd, oh wij waren alles voor elkaar. Het leven was zo blij voor jou en mij. Wij waren altijd versteekt. Helaas, die mooie tijd is nu voorbij. En kon ik nog eenmaal met je praten, dan zie ik jou. Voel me zo eenzaam, zo verlaten, hier zonder jou. Er is geen ogenblik dat ik niet aan je denk, omdat ik nog altijd van je hou. En kon ik nog eenmaal met je praten, dan zie ik jou. Voel me zo eenzaam, zo verlaten, hier zonder jou. Er is geen ogenblik dat ik niet aan je denk, omdat ik nog altijd van je hou. Omdat ik nog altijd. Ik moet uitkijken, anders val ik u zo beneden. Van je. Nou, niet allemaal tegelijk hoor. Omdat ik nog altijd van je hou. Dank u wel.
En toen ben je ook naar Sopot gegaan, hè? Sopot, dat heb ik ook gedaan. Dat is ook 66. En toen, 2 jaar later, ging je naar het Eurovisie Songfestival. Yes. Ik heb ook natuurlijk 65 ook meegedaan met de voorrondes, hè? Ja, maar het echte Eurovisie Songfestival in Londen. Ja, dat was in Londen in de Royal Albert Hall. Zo. En dat was daar moest ik vreselijk lachen. Want er stond laatst... wij hadden zitten kijken, Jan en ik, naar het programma van mijn partner Jan, mijn man Jan. Naar Robbie Williams in de Royal Albert Hall. En daar deed hij al die prachtige liedjes van Frank Sinatra. Dat is echt een geweldige voorstelling. En wij zaten er te kijken aan tv en toen zei ik... Robbie Williams, Eat Your Heart Out. Ik heb daar ook gezongen. Ik heb op datzelfde podium gestaan. Kom nu maar gauw, die morgen. Kies jou de vrouw, die morgen. Zo blij en blauw. Was die ervaring? Het was een hele echte songfestival. Er waren natuurlijk minder mensen die meededen. We deden mee met 16. Ik werd 15e. Met welk liedje? Ik had een liedje van Joop Stokkermans en Theo Strengers en dat heette Morgen. En ja, ik blijf zeggen, nog steeds aan alle artiesten, Sineke en noem maar op, iedereen die meedoet. Ik stuur ze altijd of een e-mail of dit of dat. Eén ding onthouden, je bent nooit een verliezer. Als je meedoet aan het Eurovisie Songfestival, grotendeels van de wereld ziet je. En je bent nooit een verliezer, je bent altijd een winnaar. En ik was 15e. En ik heb na het Songfestival heb ik zo ontiegelijk veel mooie programma's kunnen doen. Het Silvesterabendshow voor de Zweite Deutsches Fernsehen. Ik ben over heel Europa geweest om mijzelf te promoten. Wie won er toen? Maciel van Spanje. Iedereen dacht dat Cliff Richard zou winnen. Maciel heeft gewonnen met 4 of 5 punten meer. Met een liedje dat heette La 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 La. Hoor de gitaren, ze spelen een melodie. Vol hartstocht en passie, die ik in jouw ogen zie. Onder de sterren kijk jij mij nog een keertje aan. Wat was het een mooie tijd, maar het afscheid breekt aan. Vaarwel, adios mijn lief, goodbye, amore. Zonder jou hier aan mijn zij voel ik me verloren. De tijd die wij deelden ging te snel voor mij. Ik voelde de liefde die jij voelt voor mij. Vaarwel, adios mijn lief, goodbye amore. Vaarwel, adios mijn lief, goodbye amore. Wij lopen hier samen nog een keer langs het mooie strand. De liefde herboren en je pakt nog een keer mijn hand. Ik koester de tijd die ik met jou beleven mocht. Was dit een droom of waarheid waar ik lang naar zocht? Vaarwel, adios mijn lief, goodbye amore. Zonder jou hier aan mijn zij voel ik me verloren. De tijd die wij deelden ging te snel voor mij. Ik voelde de liefde die jij voelt voor mij. Vaarwel, adios mijn lief,
Nou is de naam Jan is al een paar keer gevallen. Ja. En Jan is jouw partner. Daar ben je mee getrouwd. Wanneer heb je Jan leren kennen en hoe? Ja, ik heb Jan leren kennen in 1968. En we hadden de voorrondes van het Eurovisie Songfestival. Dat is het jaar dat ik naar Londen ging. En die begonnen in februari. En het was in Musicacrum in Arnhem, Amsterdam, Friesland, Groningen. En in elke provincie moest je dan... ik was met René Frank, Connie Fink, Gonnie Baars en ik. En overal had ik gewonnen. En een avond in Arnhem, het was ook op tv... zei mijn vroegere partner... zullen wij eens een drankje gaan drinken in Arnhem? Nou was er in die periode een bar, dat heette The White Horse. Ik was er nog nooit geweest. Maar mijn ex-partner, die is inmiddels overleden, lang overleden... kende Jan. En die zei... wij kwamen die bar binnen. Hij zei, hey Jan, wat leuk je te zien. En ze gingen praten. En ik keek hem aan en ik zeg... volgens mij ben jij Jan Jochems. Toen zei hij, hoe weet je dat? Ik zei, dat voel ik. Hij zei, ja. En toen was het love at first sight? Yes. Jan, jij bent al 48 jaar partner van Ronnie. Als jij Ronnie zou moeten karakteriseren... Wat van persoon, Ronnie? Nou, ik zal je één ding vertellen. Deze Ronnie is ten eerste een geweldig mens. Heeft voor iedereen alles over, vaak veel te goed. Doet zijn mond vaak niet open, nu doe ik het wel. Hij is veel te zacht, Ronnie, hoor. Ja, ik ben gelukkig wat harder ook in die dingen. Dus ik denk, Ronnie, je moet niet alles goed vinden. Je bent een artiest. En het staat ook, als Ronnie op de bühne staat, dan staat er echt een artiest ook, hè. Entertainer gewoon. Dat hebben wij weinig mensen, hoor. In Nederland, hoor. Een goede entertainer. De oude generatie wel, maar op jongen moeten nog wel leren, hoor. Ja, dat is een fijn mens, lief mens. Ja, wat moet ik allemaal om zeggen? Dat hij geweldig kan zingen. Goede gastheer. Altijd hoffelijk. Daarom heeft hij de prijs ook niet voor niks gekregen, gewoon. Ja, en ja, ik hou heel veel van hem. Moet ik ook wel eens erbij zeggen, mag wel, hè. Ja, hij moet een beetje harder dan een hoop dingen worden. Jij alleen maakt mij gelukkig. Jij alleen maakt mijn dag. Jij alleen bent mijn doel. Liefste, mijn gevoel. Ik hou van je. Je mooi, wat ben je lief. Zo interessant en exclusief, ik vind je in één woord geweldig. En iedere keer dat ik weer naar je kijk, dan voel ik mij de koningsrijk. Want jij bent in mijn ogen haast alles tegelijk. Zo mooi ben jij en lief, zo interessant en exclusief, ik vind je geweldig. In één woord geweldig. En als ik ooit weer op aarde komen zou, dan nam ik nooit een andere vrouw dan een die sprekend leek, net die op jou. Hey, ik kan jou vergelijken met een ieder die ik wil. Maar wat zou telkens blijken, dat en ander verschil. Zo mooi ben jij en lief, zo interessant en exclusief, ik vind je in één woord geweldig. En als ik ooit weer op aarde komen zou, dan nam ik nooit een andere vrouw dan een die sprekend leek op jou. Ik kan jou vergelijken met een ieder die ik wil. Maar wat zou telkens blijken, dat en al verschil. Zo mooi ben jij en lief, zo interessant en exclusief, ik vind je in één woord geweldig. En als ik ooit weer op aarde komen zou, dan nam ik nooit een andere vrouw dan een die sprekend leek
die net zo olijk keek. Eén die sprekend leek op jou. Geweldig! Dames en heren. Toen op een gegeven moment waren we bij André van Duin en zijn partner Wim van der Pluim. En wij woonden in Loosdrecht en hun woonden in Nieuwersluis. En we waren aan het praten en André had een bar in zijn huis. We zaten gewoon over alles en nog wat te praten. Toen zei hij, ja, ik heb morgen een interview met de Panorama over Wim en mij. Ik zei, wat leuk. Toen zei hij, ja, ik ga vertellen dat jullie vaak komen. Ik zei, nou prima. Hij zei, vind je het goed als ik je naam noem? Ik zei, ja hoor. Ja, waarom niet? En toen op een gegeven moment werd ik gebeld door de Panorama. Als ik ook een interview wou geven. En toen heb ik verteld dat Jan en ik samen waren. Nou, en toen stond er op de voorkant van de Panorama... Ronnie Tober komt uit de kast. Hij is homoseksueel. Dus met andere woorden, André van Duin heeft mij geholpen uit de kast te... En jij was een goede tweede. Ja, maar je had natuurlijk ook Pia Beck. Die met haar vriendin woonde. Johnny Jordaan. En nu is het... Normal business. Ja, ik ben blij eigenlijk dat zo is ook voor de mensen. Dan hoeven de mensen ook niet zo... Er zijn een hoop meisjes en jongens die worstelen met hun geaardheid. Zeker. En die bang zijn om dat te vertellen. Nou, en ik vind gewoon dat als Gerard Joling en Gordon en al die artiesten die zo makkelijk erover spreken, dat wij toch een hoop mensen helpen om die angst te overwinnen. Want dan zit er wel een groot verschil tussen Nederland en Amerika bijvoorbeeld. Nou, in Amerika is same-sex marriages in alle staten. Ja, nu. Nu. Maar dat heeft wel veel langer geduurd dan hier. Het heeft zeker veel. Nederland was natuurlijk, behalve in San Francisco, want San Francisco is de Amsterdam van Amerika. Het heeft lang geduurd voor Amerika, maar ik ben blij dat het daar ook, terwijl er zijn er genoeg. Het leven dat heeft zoveel wegen. Welke je neemt is een gok. Later besef je pas of het de juiste was. Ik weet, je kunt moeilijk kiezen. Je hebt zoveel dingen geprobeerd. Ik heb veel van de wereld gezien. Ik heb zoveel geleerd. Nee, er is niemand zoals jij. Nee, er is niemand zoals ik. Toch passen wij goed bij elkaar. En echt, ik heb totaal geen erg. Ook al kom ik toch van ver. Mijn hart, dat spreekt dezelfde taal. Dromen die kun je bewaren, verstop ze in je hart. Gebruik ze als een splinter nieuwe start. Nee, er is niemand zoals jij. Nee, er is niemand zoals ik. Mijn hart, dat spreekt dezelfde taal. Ik word zo langzaam aan ouder. En kijk ik dan om me heen, verandert de wereld te vlug, is het leven soms zo gemeen. Maar goed dat er mensen als jij zijn, goed dat zij dingen verstaan.
luisterend naar hun kreet en neemt dingen aan. Nee, er is niemand zoals jij. Nee, er is niemand zoals ik. Toch passen wij goed bij elkaar. En echt, ik heb totaal geen erg. Ook al kom ik toch van ver. Mijn hart, dat spreekt dezelfde taal. Dromen die kun je bewaren, verstop ze in je hart. Gebruik ze als een splinter nieuwe start. Nee, er is niemand zoals jij. Nee, er is niemand zoals ik. Toch passen wij goed bij elkaar. En echt, ik heb totaal geen erg. Ook al kom ik toch van ver. Mijn hart, dat spreekt dezelfde taal. Mijn hart, dat spreekt dezelfde taal. We gaan weer een sprongetje maken. We gaan naar 2003. En toen had Hare Majesteit het haar behaagd. Ja. En wat vind ik dat? Ja, dat vind ik heel leuk. Dat was iets wat zeer bijzonder was. Waar ik... Toevallig zag ik een programma laatst en toen zei ja, iedereen vindt dat leuk. En ik wist er geen bal van. Hoe ben je daarheen gelokt en op welke manier? Nee, ik had een 40-jarig artiestenjubileum. En dat was in Theater Orpheus in Apeldoorn. Dames en heren, hier is uw jubilaris, Ronnie Tober. To live without my music would be impossible to do. Tony Nave! I drink to their health. Yeah, let's drink to your wealth. They're my bon ami. Do you speak French? A liberty fraternity. Maar op een gegeven moment, ik sta op het podium en ik had het hele eerste gedeelte gedaan met gasten en alles is goed gegaan. Met duetten. En we hadden de pauze en de pauze was afgelopen. En ik doe 2 liedjes en het derde liedje zou zijn wat ik zou doen was Can't Take My Eyes Off of You. En ik kijk naar de jongens om in te zetten en die zetten niet in. En Luc Brinkman was toen de leider van de Bobby Show en hij zei, Luc, verdomme, kom op. Maar je moet denken, ik vergeet, ik heb de microfoon bij, zo iedereen hoort dat. En iedereen wordt een beetje onrustig en dit en dat. Maar wat ik niet wist, was dat de burgemeester moest van het balkon komen. Hij moest achter het podium komen. Hij moest de ambtsketting omdoen. En zo, dat duurde een paar minuten. En op een gegeven moment kwam hij op het podium. En ik zat echt, omdat ik eigenlijk meer in de war was over het liedje, dat het niet doorging. Nou, en toen begon het verhaal. En toen werd ik benoemd tot ridder in de orde van Oranje Nassau. Ik mag jou mededelen dat het haar, die zo prachtig de tweede pagina van dit programma van vanavond siert, Hare Majesteit de Koningin, heeft behaagd om jou te benoemen tot ridder in de orde van Oranje Nassau. Dank u wel. Hele eer. Altijd gebruikelijk als ja, applaudisseert u. Altijd gebruikelijk wanneer je een lintje uitreikt, dat je ook de partner in die vreugde betrekt, omdat dat lintje ook afstraalt op de partner van degene die onderscheiden wordt. Mag ik Jan naar boven vragen om de bloemen in ontvangst te nemen? Ja. En wat ik erg leuk vond, dat hij zet jouw partner Jan erbij, en hij was er ook bij, en hij kreeg bloemen en we werden echt in het zonnetje gezet. En het is een moment wat ik ook nooit meer zal vergeten. Ja? Oké, jij houdt hier op, hè? Dank u. Dank u wel, dames en heren. Burgemeester De Graaf, u hebt me echt verrast.
we maken weer een stapje. We gaan naar 2006. En dan maak je de single De Wandel Express. Die had alles te maken met wandelen. Vierdaagse van Nijmegen. En dat komt eigenlijk... Ik had heel veel optredens gedaan. Onder andere ook voor Omroep Gelderland. Tijdens de Vierdaagse van Nijmegen. En ik had zo vaak gezegd, ik wil het eens gaan lopen. Maar ik heb namelijk... ik was toen bezig met de Ronnie Tobers Foundation. En dat heb ik eigenlijk opgericht nadat ik hoorde dat ik kanker had. Toen dacht ik, nou, als je dat hoort, dan denk je dat je doodgaat. Dus ik zei tegen mijn partner, tegen Jan, ik zei, weet je, ik wil eigenlijk iets doen voor mijn medemens. En ik deed al heel veel optredens voor mensen met een verstandelijke beperking. Maar ik doe ook heel veel optredens voor mensen met een lichamelijke beperking. En zelf had ik een volle neef van mij die heel zwaar spastisch was. Dus ik zat steeds in de balans om te denken wat ik zou doen. En toen heb ik gekozen voor mensen met een verstandelijke beperking. Toen dacht ik, hoe kan ik publiciteit ervoor krijgen? Dan de Vierdaagse te lopen. Terwijl je ziek was? Ja, ik had alles al gehad en alles gedaan. Ik ben genezen verklaard. Hè, maar ik word ieder jaar nog gecontroleerd. Maar de stichting die draait nog steeds. Dus ik liep de Vierdaagse. Maar ik dacht, hoe kan ik meer bekendheid eraan geven dat ik meeloop? En toen had ik dat liedje, de Tingelingeling. Je hebt de Alpen Express, was het in Duits. Hier komt de Wandel Express, Tingelingeling. En elk stopje wat ik maakte, gaven we een cd'tje. En als de mogelijkheid was, dan zong ik. En Jan liep bij mij en wij liepen met een groep. Ik heb het 6 keer gedaan, waarvan 2 keer 40 kilometer per dag. En 4 keer 30 Jongens, kilometer. zijn we er klaar voor? Yeah! Met heel mijn hart en ziel heb ik het gedaan. Ik heb heel veel kunnen praten over de Ronnie Tober Foundation. En dat vind ik eigenlijk het belangrijkste van mijn deelname aan de Vierdaagse. Als het donker is en mijn gevoel me zegt hoeveel ik jou mis. Als ik
En zo heb je natuurlijk een ongelooflijke hoeveelheid platen gemaakt. Waarvan ik denk, maar als dat niet zo is, dan horen we dat graag. Breng die rozen naar Sandra wel het liedje is wat bij de mensen het meest is blijven hangen. Dat is ook het grootste verkocht qua aantal. Dat is eigenlijk ook een verhaal apart. Ik had 2 geweldige producers bij Phonogram, bij Philips. En dat waren Jack Bulteman en Rina Geviker. Maar die maakten niet alleen voor mij. Die deden ook de liedjes van Willeke Alberti, Wim Sonneveld, Anneke Grunlo, Corrie Brokken. Dat kwam allemaal uit de kast van Bulteman en Geviker. En op een gegeven moment kwamen ze naar me toe en zeiden ze, we hebben een liedje, Roses to Reno. Oké. En toen lieten ze het met horen van Jimmy Frey, een Belgische zanger. Die had ook Rozen voor Sandra opgenomen. En die heb ik opgenomen. En er zijn in totaliteit meer dan 400.000 exemplaren ervan verkocht. Dat niet alleen als single, maar hij kwam ook uit op een langspeelplaat. Dat was de allereerste verzamelplaat. Dat heette Alle 13 Goed. En dat kostte toen 10 gulden. En dan had je 13 hits. Maar op hetzelfde moment van Rozen voor Sandra was ook een grote hit van Mieke Telkamp, Waarheen, Waarvoor. En al die hits stonden erop. En daar alleen al van zijn meer dan 300.000 verkocht. Zo Rozen voor Sandra is voor mij echt qua aantallen het grootste en de beste verkochte plaat wat ik ooit gemaakt heb. Ken je er ook al? Breng die rozen naar Sandra, als ze weg van ons gaat. Breng die rozen naar Sandra, het is misschien niet te laat. Goedemiddag, goedenavond. Het leven kon niet mooier zijn. Rozengeur en je rijdt het precies. Wie had ooit gedacht dat onze sterke liefde eens verdwijnen kon met de avondzon. Dames en heren, kom op met z'n oh, je kent er ook al. Als de weg van ons gaat, breng die rozen naar Sandra. Het is misschien niet te laat. Het gebeurde allemaal tussen gisteren en vandaag. Sandra gaf me nog een kans, maar ik liet haar gaan nu wel. Haar blik bezij, jij bent alles voor mij. Dames en heren, breng die rozen naar Sandra, voor ze weg van ons gaat. Als ze weg van ons gaat, breng die rozen naar Sandra. Het is misschien niet te laat. Heren, heren, heren. Breng die rozen naar Sandra, voor ze weg van ons gaat. Prima! Breng die rozen naar Sandra, het is misschien niet te laat. U bent een engel, Je hebt ook verschillende duetten opgenomen gehad. Ja, zeker. Met Anneke Grunlo speelde nog een liedje Orgelman. Met Siska Peters had ik Na de Kermis. En, Dat was ook zo'n dikke hit. Dat was een hele grote hit ook. We stonden nummer 10, dacht ik, in de top 40. En Een witte eend op de midden van de weg. Een witte eend op het midden van de weg. Ik heb opgenomen met Willeke de Stel. Ik heb met Corrie Konings opgenomen. Ja, zoveel. Er is een nieuwe zangeres, Belinda Kienaar. Heb ik 2 prachtige nummers mee opgenomen. Eén heet Geluk. En de andere zijn van die kleine dingen. Met Jorge Castro heb ik opgenomen. Een operazanger hebben we samen gedaan. Amigos para siempre. En natuurlijk een blijvende evergreen is natuurlijk het idee van Peter Koelewijn een heel gelukkig kerstfeest. Met Willeke Alberti, Siska Peters, Bonnie Sinclair, Peter Koelewijn, Harm, Ome Jan,
en moi. En dat tot op de dag van vandaag wordt dat nog steeds gedraaid rond de feestdagen. Ik begon over die duetten, omdat er dan op een gegeven moment aan de voordeur iemand staat die houdt van rappen. En die gaat dan liedjes uit het verleden op een andere manier, een andere interpretatie aangeven. Ali B. Ja, dat is een bijzondere man voor mij. Dat is een man die ik heb leren kennen. Een fantastische, fijne, warme man. En ook zijn collega Brownie is een fantastische kerel. Ik heb het programma gedaan met hun. Ik kreeg een rapliedje van de rapper Priester, Mitchell Burgzorg. En dat heette Geen Eén. En daar heeft een vriendin van ons, een geweldige zangeres, maar ze doet meer componeren en tekstdichten. Diane Teunis heeft er een liedje van gemaakt en het heet nu Er is niemand zoals jij. Door Ali B heb ik een mooie hit ermee gehad. En je bent gaan toeren. Ik ben gaan toeren met Ali in de parades. De parades zijn eigenlijk voor het nieuwe cabaretseizoen, het nieuwe seizoen van theater. En dat heb ik, dacht ik, 2-3 jaar geleden gedaan. We hebben 60 voorstellingen in 15 dagen gedaan. En het was heerlijk om te doen. Is slechts een herinnering, een droom over jou, mijn lieveling. Een ster zal steeds stralen voor jou, Omdat je mij verliet en ik nog van je hou. Die dromen laten mij niet los, ik ontwaak zonder jou. Maar nooit zal ik jou
Proost, Kai. Proost. Op het leven. Op het leven. Als je terugkijkt op je carrière, wat is daarvan dan het hoogtepunt? Er zijn zoveel. Ik ben op zoek naar die ene. Maar de grootste hoogtepunt voor mij is zoveel mooie en lieve mensen te hebben leren kennen. Je bent door de wol geverfd. Je hebt een ervaring als bijna geen ander. Als je nou de hedendaagse nieuwe talenten, als je die nou een advies zou moeten meegeven. Een advies. Eigenlijk heel makkelijk. Blijf jezelf. Ook al wat dan ook gebeurt, al heb je zoveel succes, er zijn ook mindere tijden in je carrière. Blijf jezelf. Wees altijd eerlijk voor jezelf. En ga ervoor. En als je tot de kijkers van deze hele bijzondere special, van een bijzondere artiest, een bijzonder persoon, iets zou willen zeggen, wat zou dat dan zijn? Ach, dan zou ik willen zeggen, ten eerste lieve mensen, hartelijk dank dat u de tijd hebt genomen om hier naar te kijken. Dus heel hard aan gewerkt door camera en alles hier om me heen. Ik wens u allemaal het allerbeste toe. Heel veel gezondheid. En wie weet, misschien zien we elkaar in den landen. And now the end is near, and as I face the final curtain, my friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I traveled each and every highway, and more, much more than this. I did it my way. Regrets, I've had a few, but then again, too few to mention. I did what I had to do and saw it through without exemption. I planned each charted course, I've traveled each and every highway, and more, much more than this. I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew. But through it all, when there was doubt, ik ben misschien te laat geboren, of in een land met ander licht. Ik voel me altijd wat verloren, al toont de spiegel mijn gezicht. Ik ken de kroegen, kathedralen, van Amsterdam tot aan Maastricht. Toch zal ik elke dag verdwalen, dat houdt de zaak in evenwicht. Laat me, laat me, laat me mijn eigen gang maar gaan. Laat me, laat me, ik heb het altijd zo gedaan. Laat me, laat me, laat me mijn eigen gang maar gaan. Laat me,
me. Ik heb het altijd zo gedaan. Sammy, loop niet zo gebogen. Denk je dat ze je niet mogen? Waarom loop je zo gebroken, Sammy, met je ogen, Sammy, op de vlucht? Hoog, Sammy, kijk omhoog, Sammy, want daar is de blauwe lucht. Sammy, loop niet zo verlegen door de stegen. Waarom loop je zo verlegen, Sammy, door de regen, Sammy, van de stad? Hoog, Sammy, kijk omhoog, Sammy, want dan word je lekker nat. Huil, bid, lach, werk en bewonder. Zing, vecht, huil, bid, lach, werk en bewonder. Zing, vecht, huil, bid, lach, werk en bewonder. Zing, vecht, huil, bid, lach, werk en bewonder. Niet zonder ons, niet zonder ons, niet zonder